Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het College Financieel Toezicht heeft een brief gestuurd aan de minister van Financiën en de Statenvoorzitter. Daaruit blijkt dat de overheidsfinanciën van Curaçao er slechter voor staan dan enkele weken geleden nog werd verondersteld. Volgens het CFT is de situatie in korte tijd met ongeveer 80 miljoen gulden verslechterd. Het CFT trekt die conclusie uit een door minister van Financiën Kenneth Gijsberta opgestelde eindejaarsprognose. Het verwachte tekort over 2018 komt uit op bijna 40 miljoen. Volgens het CFT blijkt de Curaçaose regering niet in staat om tijdig tegenvallers te signaleren en deze te beheersen. Het CFT constateert dat de belangrijkste oorzaken van de tekorten in 2017 en 2018 met name bij de belastingen liggen en structureel van aard zijn. Dit kan dus ook gevolgen hebben voor de begroting van 2019 en latere jaren. De toekomst voor Insel ziet er goed uit nadat het bedrijf Inter-Caribbean Airways alsnog een bankgarantie heeft afgegeven. Daarnaast lijkt een akkoord te zijn bereikt over de verdeling met de Curaçaose overheid, waarbij deze 51% van het bedrijf in handen houdt en het nieuwe bedrijf 49% krijgt. Rogier van der Heuvel, curator van Insel heeft dat tegen Extra gezegd. Gisteren moest Van der Heuvel zijn verslag aan rechter Pieter de Kort inleveren, waarin wordt beschreven in hoeverre Inter-Caribbean voldoet aan het akkoord, zoals dat is afgesproken in een Heads of Agreement. Volgens Van der Heuvel moeten nu nog enkele details worden uitgewerkt. De rechtbank heeft gisteren dagvaarding tegen oud-minister van Financiën George Jamaluddin behandeld. Zoals bekend zit Jamaluddin sinds vorig jaar september vast op verdenking van 3 zaken. De belangrijkste van die zaken gaat over Maximus. Daarin wordt Jamaluddin verdacht van het geven van een opdracht tot moord op politicus Helmin Wiels. 2 andere zaken gaan onder meer over het verduisteren van bijna $500.000 aan subsidiegelden en valsheid in geschriften bij de totstandkoming van de inkeerregeling bij de Belastingdienst in 2011. De advocaten van Jamaluddin hebben bezwaar tegen de dagvaarding. De zaak werd achter gesloten deuren behandeld en de rechter doet over 2 tot 3 weken uitspraak. Het is vandaag precies 2 weken geleden dat Norman Servoz als woordvoerder van het OM te horen heeft gekregen dat er een ontslagprocedure tegen hem is gestart. Het heeft te maken met verklaringen die Servoz op Facebook heeft geschreven. Ook heeft hij een valse aangifte bij de politie gedaan. Tot nu toe is Servoz officieel nog in dienst van de overheid totdat de ontslagprocedure afgerond is. Vakbond APVO wacht op dit moment op een reactie van de directie van Fundación Taller Social Santa Marta. De directie van deze werkplaats voor mensen met een beperking moet volgens de vakbond reageren op een rapport van de SOAB dat onlangs is uitgekomen. Daaruit blijkt dat er jarenlang sprake is geweest van mismanagement bij Taller Social. Volgens Gregory Wilson van de APVO moet er nu gesproken worden welke conclusies dit heeft voor het personeel en of er iets gaat veranderen in de wijze van bedrijfsvoering. Er zijn 15 deelnemers aan het komende Jeugd Tumba Festival, Festival de Tumba Juvenil 2019. Die deelnemers werden gisteren aan het publiek gepresenteerd. Het festival vindt aanstaande zaterdag vanaf 4 uur 's middag plaats en is rond 9 uur afgelopen bij de Carnival Village aan de Kleine Werf. Geïnteresseerden kunnen natuurlijk gewoon naar de Kleine Werf gaan. Maar ook mensen die niet aanwezig kunnen zijn, kunnen meekijken en stemmen via een link op Tumba Juvenil 2019. Naar schatting 1000 migranten, onder wie mannen, vrouwen en kinderen, vertrokken deze week vanuit Honduras naar de Verenigde Staten. De president van de Verenigde Staten, Donald Trump, betoogt daarom nogmaals voor een uitbreiding van het grenshek tussen Amerika en Mexico. Een nieuwe groep van ongeveer 1000 migranten, een zogeheten karavaan, is vertrokken uit Honduras en naderde eerder deze week de grens met Guatemala. Via Mexico hopen ze de Verenigde Staten te bereiken. Een eerdere karavaan van enkele duizenden migranten die in oktober uit de Hondurese stad San Pedro Sula vertrok, zorgde voor een aanzienlijke discussie over het Amerikaanse immigratie- en asielbeleid en spanningen tussen de Mexicaanse regering en de Amerikaanse president Donald Trump. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.